Het meeste kenmerk van een innovatief product is dat het gepatenteerd is, niet? Dus het versterkt in feite je innovatieve gedachte. Als je alles bedenkt en alles is innovatief, maar niks is patenteerbaar. Dat is een moeilijk verhaal. Ik ben Frank van der Ven en ik ben CEO van de iTeam Global groep. En daar hangen een aantal dochters onder. En een daarvan is iTeam Professional die zich bezighoudt met apparaten voor de schoonmaakmarkt. Het paradepaardje van het bedrijf is een product geheten iMop. Ik ben Annelies de Bos-Kemper. Ik ben advocaat bij VO Patent and Trademarks. En ik richt me met name op het ondersteunen van onze klanten. Eigenlijk om ervoor te zorgen dat ze hun intellectuele eigendom niet alleen tot stand hebben gebracht, maar dat die ook voor ze kan gaan werken. De allereerste keer kwam Frank bij ons. Het was gewoon een klant. En de keer daarna hadden we inderdaad een afspraak hier op het bedrijf. Ja, dan gaat er een wereld voor je open. Omdat het zo ontzettend leuk is om te zien met hoeveel passie en aandacht er hier voor de schoonmaakbranche inzet is. Daar krijg je gewoon heel veel energie van. We hebben een Inspiration Center gebouwd op basis van schoonmaak. Wij noemen dat applicaties, toepassingsgebieden. En op basis daarvan heb je een gebouw waar je een aantal van die toepassingsgebieden kunt vinden. Onder andere een supermarkt. Je kunt vinden een Starbucks, je kunt vinden een McDonald's. Zeg maar. Je kunt ook vinden een fitnessafdeling, je kunt vinden een tandartspraktijk. Dus op die manier hebben we heel veel van die soort omgevingen zo goed mogelijk 1 op 1 nagebouwd. We hebben dat gedaan om te zorgen dat als ik jou hier inbreng en ik ga met jou praten over het reinigen van wat wij dan noemen een QSR, Quick Service Restaurant, en McDonald's is er een voorbeeld van, dan ga je al met ons mee nadenken over hoe zitten die stoelen, hoe zit die omgeving, wat voor vloer ligt er en al die elementen kun je gaan behandelen. Kun je niet gaan behandelen in een PowerPoint, want dan komt het niet bij jou binnen. Eigenlijk werken we in een team. Ik heb mijn kantoorgenoot Maaike die merken en modellen doet. Rutger doet de octrooien. Dat is een gedroomde samenstelling voor mij. Omdat zodra het iets te technisch voor mij wordt, stapt mijn collega Rutger Timmer in. Maaike Witteman heeft echt expertise op het gebied van het uiterlijk van het product, wat voor iTeam ook echt heel belangrijk is. Zodra er een copycat op de markt komt, zijn wij met z'n drieën wel meteen daarbij om te kijken, zitten ze er te dicht bij of hebben ze voldoende afstand gehouden. Er was een Duitse uitvinder en had ook een eigen fabriek. Die maakte de iMop en had hem ook geoctrooieerd. Frank zag business in dat product, heeft een aansluiting met ze gezocht. En in eerste instantie hebben ze dat contract zelf geschreven. Dat kon ook toen, maar bij Frank van der Ven blijft niks heel lang klein. Daar kwam onmiddellijk wind onder de vleugels. Dat is het moment waarop wij VO ingeschakeld hebben en gevraagd hebben, oké, kun je niet gaan zorgen dat we dit contract, zeg maar even, en de geest van het contract handhaven, maar wel specifieke elementen gaan verbeteren. En op basis daarvan heb je nu een situatie dat je eigenlijk een relatieve rust hebt op de markt en dat je weet dat je eigenlijk de rugdekking hebt van een contract. Ik denk dat dat een spannende tijd was, maar uiteindelijk wel in ieder geval goed afgelopen en goed gemanaged. iTeam heeft echt een professionaliseringsslag gemaakt waar het intellectueel eigendom betreft. In eerste instantie hebben ze niet gezien wat dat voor ze kon doen. Daar hebben ze echt een stap in gemaakt. Frank is echt iemand, hij ziet heel veel mogelijkheden. En op een paar kruimels die wij hem toegooiden, wist hij eigenlijk al meteen, oké, intellectueel eigendom, dat kan je dus aan de ene kant lelijk in de weg zitten, maar dat kan ook echt een tool zijn die voor jou kan werken, waar jij mee verder kan. Wij zeggen nu, als het enigszins patenteerbaar is, ook al zou het misschien aan te vallen zijn, dan doen we het alsnog. Hij heeft onmiddellijk geschakeld en gedacht, wat kan ik ermee? En dat is wel heel bijzonder om te zien. Een van mijn lievelingsvormen is dit op het moment een gebruiksmoester. Een gebruiksmoester is toepassing. Bijvoorbeeld in een bepaalde beweging en een bepaalde techniek, in ons geval het reinigen van een vloer. Het patent schrijf je op, zo ziet er mijn apparaat uit en zo ziet er mijn techniek uit. Stel dat ik dan in ons voorbeeld de motor eruit haal en ergens anders neerzet, dan valt bijvoorbeeld ons patentrecht al weg. Maar valt niet ons gebruiksmoester weg. Dan heb je een derde vorm, dus dan kun je zeggen, oké, ik maak mijn model. En mijn model is, hoe ziet er dat ding uit?
En daarnaast kun je het beestje een naam geven en heb je een merk. En die kun je dus ook registreren, in ons bijvoorbeeld zeg maar IMOP. Dus die 4 die kun je langs elkaar gaan benutten. En daardoor heb je eigenlijk een stapeling van rechten gemaakt, waardoor je eigenlijk elke keer uit de la iets kunt halen. En tegen iemand kunt zeggen, oké, nou let even op, dit kan niet. Of let even op, dat kan niet. In ieder geval. En zo kun je in ieder geval je bescherming maximaal opvoeren. Nou, die techniek van die stapeling was mij zeg maar, tot een paar jaar geleden ook niet bekend. Item laat hun klanten echt nadenken over schoonmaken en hoe je dat kan verbeteren. En dat is eigenlijk precies hetgene wat wij van VO voor Item hebben kunnen doen, maar dan met intellectuele eigendom. Het is nu een sport geworden, zo mag je het terecht zeggen, ja.